Vroeger kocht ik een treetje drinken in de supermarkt en verkocht vanuit mijn kluisje die blikjes per stuk aan klasgenoten. Zo verdiende ik 5 cent per blikje. Sikke winst! Ik mis die tijden nog vaak. En daarom heb ik 1 miljoen blikjes gekocht van het beste drankje ter wereld. Serieus, het is geen grap. Het gaat hier echt om 1 miljoen blikjes. En in deze video zie je hoe ik alles uit de kast haal om die miljoen blikjes te verkopen. Hallo. Hoi. Heeft iemand hier geld? Ja. Ik kom namelijk drankjes verkopen. Alleen vandaag 50 cent. Alleen maar 2. Applaus voor deze man, we hebben een koper. Oh. Alsjeblieft. Dankjewel. Twee blikjes. Ja. Kijk, wie wil nog meer? Mag ik hem gratis hebben? Gratis. Als je mij een goede mop vertelt, mag je hem gratis hebben. Waarom heeft een kale man altijd liefdesjuk? Hij mist haar. Gratis. Wie biedt er nog meer? Beste drankje ter wereld. Geniet ervan, jongen. Dit is de allerlaatste. Ja, 5 euro. Wat zeg je? 5 euro? 10. Op je muil. Biedt er iemand meer dan 10 euro? Eenmaal, andermaal. 20 euro. We hebben een deal, dames en heren. Lekker. 20 euro. Hey, de groeten. Je zou bijna denken dat ik op Wall Street werk, hè? Nee, ik denk het niet. Ik was trots. Heel trots. Businessman Calvin. Wow, yo. Ik voelde me Jeff Bezos, de Wolf of Wall Street en Boyd Hoek tegelijkertijd. Wat jouw denkende mind, shut off. Er was alleen één probleem. Als ik op dit tempo zou doorverkopen, zou het ongeveer 37 jaar duren voordat ik al mijn blikjes verkocht heb. Het tempo moest omhoog. Blijf vooral kijken, want aan het eind van de video zie je of het me lukt om al deze 1 miljoen blikjes verkocht te krijgen. Maar eerst moeten we een paar weken terug. Kijk, ik zie de hele tijd van die motivatiegoeroes die constant lopen te pronken met hun online business. Duizenden euro's per maand. Geld verdienen. Expert op het gebied van online business! Maar even eerlijk, dat online is toch doodzaai, jongens? Ik wil klanten, ik wil collega's, ik wil stress om levertijden, ik wil discussies bij het koffiezetapparaat. Lijkt me heerlijk! Dat is mijn doel. En je weet het, als ik mezelf doelen stel, dan haal ik ze. Af en toe. En zo begon mijn zoektocht. Ik zocht een populair drankje en rekende uit hoeveel het zou kosten als ik er 1 miljoen van zou inkopen. Bam. Ik heb hem al niet, dat zoveel. Ik was nog niet eens begonnen en nu al was het universum aan het testen. Ik liet het hier niet bij zitten. Er moest een andere manier zijn om aan 1 miljoen blikjes te komen. Maar voordat je ziet hoe ik dat geregeld heb, gaan we eerst over op sales tactiek 2. Hoi, goeiedag. Verkoopt u ook Charlie's? Charlie's, het beste drankje in de wereld? Nee? Nog niet? Nee? Oh, iedereen heeft het. Oké, nou ja, ik dacht, weet u het zeker? Kijk, handel wordt gedreven door vraag. Vraag kun je creëren. En daarom heb ik vandaag deze mensen gevraagd om bij dit kraampje het volgende te vragen. Heeft u Charlie's? Hebben jullie toevallig Charlie's? Ja, dat beste drankje van de wereld. Koopt u toevallig ook Charlie's? Charlie's? Nee, het is niet meer grappig. Hi, heeft u Charlie's? Dat is alles wat ik heb. Oh, helaas. Heeft u Charlie's? Ook zo vragen heel veel mensen. Oké, dit is het moment. Deze man denkt nou natuurlijk... Oh, kut, had ik nou maar Charlie's ingekocht. Dan had ik vet veel kunnen verkopen, gek. Say no more, want daar kom ik. Salesman Calvin. Ik weet zeker dat ik deze treetjes binnen no time verkocht heb aan deze wanhoop. Ik ben leverancier van een drankje. Ja. Onwijs populair. Ik zag het hier nog niet staan, dus ik dacht misschien wilt u het inkopen. Inkopen niet, nee. Deze man was een taaie, maar ik moest doorzetten. Ik zag nog wat plekken daar in de koelkast. Kunt u daar... Heeft u ook? Ja, ik hoef het niet in te kopen, nee. Voor mooie prijzen kan ik het aanbieden. Ga niet over de inkoop hier. 3 euro, dat is een topdeal. Het was niet makkelijk, maar uiteindelijk na een harde onderhandeling had ik hem toch zover gekregen. Je mag ze gratis hebben. Gratis is altijd goed. Prettig zaken met u te doen. Dankjewel. Ik had dan misschien geen geld verdiend, maar ik had wel een hotdog van hem gekocht. Kutzooi. 3,50 euro lichter. Holy shit, deze man is goed, hé. Ik hoor je denken, Calvin, hoe kom je nou aan die miljoen blikjes? Nou ja, toen ik erachter kwam dat ik geen 700.000 euro op mijn rekening had, kreeg ik een geniale ingeving. Ik kan natuurlijk gewoon mijn eigen drankje maken, gek. Dus gooide ik allemaal gezonde ingrediënten bij elkaar, want ja, er zijn al genoeg ongezonde drankjes in de wereld. En nu dat mijn eigen drankje, mijn geheime recept klaar was, liet ik mensen blind proeven. Deze 4 testpersonen krijgen 4 drankjes te drinken. In de eerste 3 bekertjes zitten al bestaande drankjes. En drankje 4 is mijn eigen recept. Mijn baby. Vers van de fucking pers. Daar gaan we. Cola. Cola, cola. Ja. Oh. Ja, ik voelde het wel aankomen. Ja, ja, dat is meer. Het moment was daar. Deze nietsvermoedende, hippe, diverse tieners stonden op het punt om voor het eerst mijn eigen geniale drankje te proeven. Oh,
zag er al stuk. Oh, wat walgelijk. Nee, dat is niks. Oh, wat walgelijk. Al snel kwam ik tot de realisatie dat drankjes maken toch moeilijker blijkt dan gedacht. En dan kan ik er wel allemaal suiker en zo bij gooien om het lekker te maken, maar dat voelde gewoon niet goed. Ik wilde bijna de handdoek in de ring gooien. Totdat... Waarom staat het hier? Ik wil gewoon water. Ah joh, geef een nieuw merk eens een kans. Toen realiseerde ik me dat ik 5 jaar geleden ooit Sander, de oprichter van Charlie's, ergens heb gesproken. Ik besloot hem te appen en, nou ja, van het een kwam het ander. En nu 4 maanden en veel gesprekken later kan ik het eindelijk zeggen. Ik heb eindelijk mijn eigen drankje. Yes! Woehoehoehoe! Charlie's is geen frisdrank, het is water. Prikwater, met een smaakje. Dat smaakje komt van echt geperst fruit. En daarom kan je het de hele dag door gewoon drinken. 4 smaken. Raspberry en lime, lemon, grapefruit en passionfruit. Lekker hoor. Dat betekent dus ook dat er nog een andere eigenaar is. En om hem even goed kennis te laten maken met zijn nieuwe aanwinst, besloot ik hem even te pranken. Kijk, dit is hem. Sander. Sander denkt dat we gaan kijken naar random mensen die Charlie's gaan proberen. Maar wat hij niet weet is dat dit acteurs zijn die ik heb gevraagd om Charlie's expres fucking ranzig te vinden. Ik vind het niet zo spannend. Oh ja, Sander heeft 6 jaar van zijn leven besteed aan het perfectioneren van Charlie's. Dus ik ben heel benieuwd hoe hij reageert als deze 3 pessimisten even op zijn ziel trappen. Het is een beetje saai. Ik zelf hou op zich wel van water. Het smaakt gewoon een beetje naar water met wat smaak. Een beetje bitter water. Hier viel het nog wel mee, maar wacht maar tot ze de volgende smaak proeven. Zo, die komt wel even binnen. Nee, dit vind ik echt niet lekker. Dat is goed, maar ik vind het gewoon zond hoor. Dit moet toch lastig zijn voor jou om te horen? Ja. En passionfruit en drankjes, dat komt heel veel voor. Dus ze vinden het geen goede match in een drankje, maar... Eerlijk is eerlijk, ik vind het serieus knap hoe Sander hier zich groot weet te houden. Zo. Oh my god. Oh nee. Ik ga helemaal trillen ervan. Wij drinken toch 5-6 blikjes per dag hiervan, maar, ja, maar het lukt hun geen slok binnen te houden. Maar dit moet toch voor jou... Nee, ik ga zo nog wel even opzoeken deze 3. Het mooie is, ze vonden het water, dus dat is goed. Ze vonden het een goed blik. Ja, ik zit bij design. Nee. Geen suiker was goed. Whatever makes you sleep at night. Ja. Aangezien Sander niet kapot te krijgen was, besloot ik ze met elkaar te confronteren. Dit deed mij heel erg pijn. Oh, dit is zo zielig. Sorry man. Wij hebben een missie met dit drankje en dat is zeg maar mensen meer water laten drinken. Dus wij hebben smaken ontwikkeld die dan geen suiker geven aan je drankje. Ja, daar is er vast een doelgroep voor, toch? Als jullie niet betaald hadden om te doen alsof het heel ranzig vond, dus had ik het dan wel lekker gevonden. Oh, we zitten gewoon in de maling van deze hier. Vanaf hier was het officieel. Sander en ik waren zakenpartners. Ik voel me echt lekker, man. Ja. Koop deze letterlijk bijna elke week. En samen gaan we water drinken minder saai maken. Samen gaan we deze 1 miljoen fucking Charlie's blikjes verkopen. Hoe? Nou, zo. Het beste drankje ter wereld ligt dus bij 800 Albert Heijn's. Niet alleen bij Albert Heijn, maar ook bij Jumbo, De Markt en Ecoplaza. Haal het in het waterschap en niet bij de frisdrank, oké? Okay? Het is geen frisdrank, papies, dat je het even weet. Probeer het zelf en kom erachter waarom Charlie's Organics het beste drankje ter wereld is. Hoeveel heb je eigenlijk al verkocht van die miljoen? 80 of zo. Ik heb laatst 1 miljoen blikjes drinken gekocht. En daardoor ben ik nu ook eigenaar van het beste drankje ter wereld, Charlie's. Jij kan een jaar lang gratis Charlie's winnen. Ik heb namelijk een blikje in een kluis gestopt met een timer erop. Als jij kan raden op welk exacte moment deze kluis openschiet, win jij een jaar lang gratis Charlie's. Laat het weten in de reacties. Je mag zo vaak reageren als je wil. Succes!